Yo mensen, het is hier Tom aka Killabortion met vandaag een video over de nieuwe winter tot update nu. Ik weet, ik ben een dag te laat. Gisteren was de winter tot update, maar ik had gisteren geen tijd, dus daarom maak ik deze video vandaag. Nu, Wintertot is echt een pak gemakkelijker geworden. Nog gemakkelijker eigenlijk dan dat het al was. En ik ga dat ook gewoon direct laten zien. Like als hier links van boven heb je de tijd dat Wintertot komt natuurlijk, de energie. En erboven staat je warmte. Nu, hetgeen dat veranderd is nu. Vroeger moest je food meebrengen. En brews of zo. En na elke kill naar je huis gaan. Om een keer van je pool te drinken. Om terug full HP te zijn. Dan terug naar hier te komen. Je kreeg dan ook een crate om open te doen. Nu, dat is allemaal veranderd. Zoals je ziet, nu gewoon hier op het scherm. Je krijgt altijd splashes. Maar er gaat niks van mijn HP af. Hetgeen dat nieuwe dingen doet. Is eigenlijk gewoon. Dat doet van uw warmte meter procenten af. Dus al de damage dat Wintertot normaal gezien zou doen. Dat is eigenlijk gewoon nu dat van uw wintermeter afgaat. Zoals je ziet, mijn warmte is net naar beneden gegaan. Nu, ik heb gisteren een hele tijd Wintertot gedaan. En ik moet zeggen, ik heb nog geen ene keer, nog niet bekan zelf, bij de dingen gezeten dat mijn warmte eigenlijk nul ging. Want het punt is van de nieuwe Wintertot, als uw warmte nul is, dan gaat je eigenlijk dood. Allee, dan is uw Wintertot gefaald. Dus dat moet je eigenlijk weten. Dus zoals je ziet, ik ben nu gewoon bezig nog altijd met die brazier aan te steken. En ik verlies nog altijd niks van HP. Dus ik kan hier eigenlijk gewoon blijven kamperen. Ik moet niet meer elke keer naar mijn huis of naar de bank om nieuwe brews of zo. Dat moet allemaal niet. 132 mil firemaking XP en de pet nog altijd niet. Ooit op een dag moeten we dat cutting toch wel een keer krijgen, denk ik. Maar alles wat. Nu wat nog veranderd is, is je ziet de constante hits dat je krijgt, dat zou eigenlijk gewoon van het ijs zijn dat valt van Wintertot. Je moet ook weten, je hebt nog een andere mechanic in Wintertot waar dat jullie allemaal wel bekend mee zullen zijn. En dat is die brazier dat kapot gaat. Nu, vroeger als die brazier kapot gaat of als er ijs op viel, dan moest je altijd een stapje langs de andere kant gaan. Wachten totdat hij kapot ging en dan terug repairen. Nu, je kunt hem nog altijd repairen. Dat is allemaal hetzelfde gebleven. Maar hetgeen dat veranderd is, is eigenlijk gewoon het feit dat dat geen damage meer doet op u. Als die brazier breekt, dan doet dat terug iets van uw warmth level. Nu, voor de rest, het enige dat dan uiteindelijk nog veranderd is, is het feit dat je permits krijgt in plaats van een crate. Vroeger kreeg je na elke Wintertot gewoon een crate. En die crate kon je dan open doen of je kon die sparen in je bank. Dat was eigenlijk hetgeen de purpose van die crate. Nu, hetgeen dat veranderd is, is eigenlijk gewoon het feit dat je permits krijgt. Je krijgt na elke game een bepaald aantal permits, zoals Temporos. En die permits kun je op het einde, zoals bij Temporos, kun je die opvissen. En hier bij Wintertot kun je die uit een kar halen dat dicht bij de bank staat. Wat ik jullie eigenlijk gewoon direct ga laten zien. Dus zoals jullie zien. 1. Ik moet geen brews meer gebruiken. 2. Ik moet niet meer naar mijn huis om te sippen van mijn pool. Ik moet niet meer naar de bank voor nieuwe brews of zo. Ik kan hier legit gewoon eigenlijk gewoon vrij hersendood blijven kamperen als ik eigenlijk zou willen. Dus ja, dit is het eigenlijk gewoon een beetje. Ik zeg het, zoals jullie zien. Die warmte is denk ik gewoon niet eens 190% gegaan bij deze bossrun. Dus ik denk dat het zo goed als onmogelijk is om eigenlijk 0% te hitten, tenzij dat je solo's doet en iets misdoet, denk ik. Maar persoonlijk, ik vind solo's niet zo enjoyable en dat is ook de reden waarom dat ik ze niet doe. Nu, voor de rest, de Wintertot is klaar. Hoewel, nog 2%, dus ik ga even naar de deur. Ik ga jullie laten zien dat ik. See, you have owned an additional 2 rewards from the reward pile. You now own 2 rewards. Dus dat is eigenlijk zoals die permits waar ik het er juist over had. Nu, wat ik zou kunnen doen is ook gewoon blijven staan. Want ik zei het, Wintertot doet niks meer van HP af. En hier is eigenlijk die kar. Nu, hetgeen dat je eigenlijk doet is gewoon Wintertot blijven campen totdat je het beu bent. En dan gewoon naar die kar gaan en gewoon je rewards spoelen. Zoals jullie zien heb ik nu net mijn 2 rewards gepoeld en voilà, daar is het eigenlijk gewoon. Meer is er niet aan.
Hoop ik dat dit een beetje uitleg was voor jullie over de nieuwe Wintertot-update. En ik zeg het, Wintertot is een goede manier om 99 firemaking te halen, zeker nu. Hetgeen wat ik wel nog moet zeggen, is dat die methode, zodat je geen hoed en alles moet gebruiken, dat enkel kan als je een region bracelet hebt en een max of een HP cape. Zoals jullie weten is dat max cape alle skill capes in één. Dus door die HP cape en die region bracelet gaat je nooit HP kunnen verliezen. Dus ik zei het, je kunt daar nu gewoon eigenlijk echt gewoon kamperen. Nu, dit was eigenlijk mijn eerste indruk over de nieuwe Wintertot update en wat ik ervan denk. Nu, voor de rest bedank ik jullie allemaal om te kijken. Laat mij zeker weten beneden hier in de comments wat je ervan vindt. Of dat je commentaar hebt of nog tips en tricks. Voor de rest, ik stream ook live op Twitch. Ik ga een link in de description hier beneden laten. Zodat jullie mij altijd gewoon live kunnen zien. En een follow gratis geven als jullie dat willen. Nu, voor de rest bedank ik jullie nog om te kijken naar deze video. En hoop ik jullie een keer live in mijn Twitch te zien. Of gewoon in de volgende YouTube guide. Merci om te kijken en tot de volgende. Yo!